Goeien en welkom bij het Boppenslagcafé. Joen al wervelslijn in het teken van Sportclub Heerenveen. Want daar is het hoedje te wenden of keren crisis. Aan tafel directeur Robert Veenstra en voorzitter van de Raad van Commissarissen Bart van der Meer. En in het publiek zitten gewoon supporters en haast de hele staf van Sportclub Heerenveen. Nou, er zitten hier dus ook gewoon supporters, maar er zijn ik een aantal die wij vregen hier niet te komen, die het net opbrengen kunnen om hier te komen. Ik wil je hem de volgende mail even voorlezen. Tegen dank voor die mail, maar ik en wij als ras-echte Veen-fans kunnen het op dit moment even net opbrengen om te jaren wat er zijn wordt. We jaren het wel op de televisie. Wij binnen emotioneel zakkapot nog van sneun te joen. Wolbliert voor Roorda. Dit moeten wij al verwerken, dus zo moeilijk. Graag een oorkeer en nogmaals dank voor je uitnodiging. Dadelijk zal het op de televisie jaren wat het verhaal van Robert Veenstra en Bart van der Meer is. Maar nou de sport van de oude weken. En weet je, ik ben zo bang dat ik Geert Arend Roorda weer in voorkomt. Wij zoen dit filmpje heel graag beginnen hoe de comeback van tennisser Antal van der Duim. Ja. Of die comeback nou slaggert? Nee. Dat is wel heel negatief, Michel. Ben er mensen die er wel vertrouwen in hebben misschien? Nou, dan hebben we het er verder maar net over. We zoent ik hakken hoe de film over Foekje Dillema, die er net komt. Nee. Nou, Michel, het rekt oors gewoon mensen wel. Maar goed, harken maar z'n boys dan. Het wint maar 5-0 na het ontslag van Peter Meinertsma en de onstelling van Wiep Rodenhuis. Daar moeten we toch even aandacht om besteden. Nee. Kom op, Michel, deze reactie is toch wel... Het beetje overdreven. En Leeuw Westra dan, die het net meedocht om de Ronde van Vlaanderen. Hij is ziek. Ja, klopt, ja. Ik daar net hoe praten? Nee. En het liek spul van Cambuur in Veendam dan. Dat is op hem zelfs een prima prestatie uit in de lange leegte. Ja. Fantastisch. Vierders daar nog wat hoe dan? Nee. Nog een dan. Avanti, de zeilvoetballers uit Stiens. Was daar dan nog wat hoe kwijt? Nee. Aha, oké. Dan bleef er nog één ding oer. Sportclub Heerenveen. Daar oer nog wat breuer? Ja. Oh, daar gaan we dan. Geert Arend Roorda. Hast er nachtmerries oorhaan? Ja. Nou, wij denken dat wel meer mensen bij Sportclub Heerenveen mislept hebben na sneun te doen. Ja. De verlenne zoon hellen zijn sportieve gram troch 2 doelpunten en de winst. Ja. Ik snap het niet, maar ja, goed. Het beetje overdreven. Dat het een ongelooflijk mooie ervaring is en dat het wel bewijst dat er genoeg talent in me zit. Dat denken wij ik. Nog meer daarover, Michel? Nee. Oké, duidelijk, Michel. Do bist er dus helemaal klaar mee. Ja. Uit zijn nog één opmerkelijk feitje van Arune Sneun. Want er wie maar één die het Friese volkslied meezong. Geert Arend Roorda. Ja, er is maar één Friese speler die het Friese volkslied zong. Ja, ik kijk mij zo. Friese speler. Ja, nee, Friese speler, klopt. Als directeur van Sportclub Heerenveen zong je altijd het volkslied mee, toch? Absoluut. En als voorzitter van de Raad van Commissarissen ik. Ja, ja. Maar veel vallen het mais jongen, maar ik doe het hier wel. Jawel. Maar goed, Geert Arend Roorda, dat is de man die je de oude dagen wel redelijk achtervolgen hebt, denk ik. Nee hoor. Net? Nee. Totaal geen les van hem. Nee. Iedereen voelde hoe je hem hinnen. Nou, oer-us. Oer. Ja, het Joop spul in de van club, us. hè? Ja, Ja, nee, Joop in de oké, club. oer de club. Ja, nee, Ja. dat klopt. Maar goed, ja, wat vind je daar nou van als directie, als club? Zo, ik vind het natuurlijk fantastisch voor Geert. Wij gaan net verneerd zijn tijdens de winterstop Geert met spelen. En daar hebben we goed met elkaar over praten. En ik ben echt blij dat wij mij als club en Geert het besluit genomen om Geert een hier on Excelsior te verhuren. Ja, maar dat er op deze manier dan zijn dank zijt voor dat goede gesprek en het oergaan naar Excelsior, dat is toch wel wrang. Nou, wat ik wrang vind is dat we verlenen hebben en de manier waarop we verlenen hebben. Maar ik gun het Geert Arend, want het is natuurlijk een fantastische speler. Ja. En het is een fantastische kerel. Maar als het dan zo'n fantastische speler is, Robert Veenstra, waarom speelt hij dan nou bij Excelsior?
Omdat er het eerste heel jaar nog maar de naaiweeën van zijn blessures ziet. Wij een vrij brede selectie hebben. En daar de concurrentie op het middenveld heel groot is. En daar bent de trainer keuzes maken om Geert Arend net op te stellen. En dan zal de gemiddelde supporter zeggen, nou, zonder Geert Arend Roda doe je het prima. Na de winterstop doen wij het net zo goed, nee. Nee. Dus zal een gemiddelde supporter zeggen, waarom in hemelsnaam moest die jongen, de Jinnige Fries, toch een boegbeeld ik voor Sportclub Heerenveen. Ja, waarom moest dat nou op deze manier? Nou, op deze manier, wij gaan u positief opstelt met elkaar, trots de van Geert, domast spelen. En dan komt het in de simmer weer om en dan zien we hoe we weer verder kunnen. Dus, en het leidt natuurlijk net alleen nog gewoon in een speler dat wij na de winterstop net zo goed spelen. Nee. Ik wil toch nog even waarom naar die Arun de Sneuntioen. En dan ging ik even naar jouw voorzitter van de Raad van de Commissarissen. Hoe heb je dat beleven? Maar je het. Ja, ik ben in het eerste plek sinds uiteindelijk dat ik in het vliegtuig zie. Je wint er net bij. Nee, ik kwam wel uit China. Maar goed, ik heb de beelden wel zongen naar de tijd. En je het goede, of net? Nee, heel genuanceerd. Ik ken Geert aan het Roda vrij goed. Ik heb net hoe Geert aan het Roda. Ik heb het oer wat er op de tribunes gebeurde. Ja, maar dat is een spontane uiting. Dat is een spontane uiting. Zullen we hem nog even zien? Die spontane uiting met Geert aan het Roda. Geef het nog gewoon? Ja, natuurlijk. Tuurlijk. En dan Roda. Het is wel een doelpunt. En het is een doelpunt van Roda. Het publiek applaudisseert voor Roda. Krijgt het publiek hiermee? Dat is wel opvallend natuurlijk. Roda trekt in de diepte. Roda ziet zijn kans. Vinken heeft zijn kans. Roda! Het is 2-2 uitgerekend. Hij. Laten we het even los van Geert Arend Roda nemen. Wat vond je hem van de reactie van het publiek? Ja, ik begreep het publiek natuurlijk wel. Laten we eerlijk wezen, Heerenveen, en daar hoeven we geen kiekeboer te spelen. Het is heel simpel, het is net goed. En dan krijg je dit soort reacties van het publiek. Hier je het verwachten? Nou, ik vind zelf dat Heerenveen had een fantastisch publiek. In voor- en in tegenspoed. Het is een loyaal publiek. Het is een loyaal publiek. Oké. Maar dan kun je ik zeggen, dan is het, ik wil heel fier gaan als het publiek zo reageert. Want zelfs bij de winnende goal van Excelsior water, maar machtig juicht. Ja, maar dat is ook emotie. Ik kan me best wel vaststellen dat het publiek zei van jongens, zo kan het net meer. Dat vinden wij zelf ook. En sport is emotie en sport is ook een spel en daar komen dit soort dingen naar voren. Dus en je begreep de reactie van het publiek? Ja, daar zijn nuanceringen in te maken. Maar ik begreep wel dat er teleurstelling is bij het publiek. Nee, maar begreep je de reacties dat die Arun sneur weer? Ja, ik begreep dat er teleurstelling is. En de manier waarop dat uiten wordt, daar kun je wel eens vraagtekens bij zetten. Ja, maar dat is een massa. Ja, nou, een gedeelte van de massa. Hè. Een groot gedeelte van de massa van de Veenstra, want ik wie er zelf bij. Ik had echt zo'n. Ja, een groot gedeelte wie net alleen nog Nieuw-Noord. Nee, maar dat ga ik net zijn. Maar het is net het hele publiek. Door haast krijg ik een e-mailtje van lezen. En ik voel eigenlijk dat ik de e-mailtjes die ik van de week kreeg hier ik mij nog. Ja, want wij hebben stapels boze e-mails kregen. Wij ook. Hoeveel heb je hem er zo ongeveer kregen? Ik denk dat wij wel een 30 e-mails hebben. Ja, en wat doe je hem daarmee? Die beantwoord je wij. Als ik ze persoonlijk in mijn mailbox krijg, beantwoord ik ze persoonlijk. Als ze in algemene zin steld worden, dan worden ze trouwens afdeling communicatie beantwoorden. Ja. Nog even rondkomend op Roda. Vond je dat hij naar het publiek gaan moest? Ja, op zo'n moment uiteindelijk denk ik dat je even boven jezelf uitstijgen. Je begrepen dat hij dat deed? Ja. Ja? Ja. De trainer, Ron Jans, laten we nou even jaren, vond het net verstandig. Ik moet zeggen dat ik dat niet zo handig vond van Geert Arend om na de wedstrijd, ja, kijk, die mag voor mij gerust juichen hoor, maar
vond ik wat overdreven, moet ik zeggen. Ik ben niet zo kapot van zijn actie na afloop om dan naar het publiek. Dan kun je ook het verstand gebruiken en rustig naar binnen gaan. Maar hij mag hartstikke blij zijn met zijn eigen prestatie en de overwinning van Excelsior. Wat vind je van de reactie van Jans? Dat is zijn reactie. En, hij werkt voor Sportclub Heerenveen, je ja, bent ja. directeur. Nee, maar het is heel simpel. Je kan op twee manieren reageren. En Geert had het op deze manier Jans zei, Roda het had fout dien. Nee, dat had er net zijn. Hij zei, ik vind het niet handig en verstandig. Nou ja, maar dat mij zijn mening wezen. Ik zou het persoonlijk ook op een andere manier dien ha. Ik neem toch maar even in herinnering. Klaas-Jan Huntelaar die had een keertje in Ajax gescoord toen het krek de oergong weer van Heerenveen naar Ajax. En toen had er ek ingetogen juicht oer zijn doelpunt. Ja. Zak in het ek. Ja, Riemer van der Velde had er weer op reageerd en die zei, kom op, dat snappen we toch al hier. Eigenlijk wat Bart van der Meerik zei, ja, op dat moment stijg je even op jezelf uit. Ja, en maar het publiek erop om hem toch? Ja, maar ik begreep de emotie wel. En de ontlading van een jongen die het een heel jaar net spelen had bij Heerenveen. En dan komt dat eruit. Dat begreep ik. Ja. Nou heb je hem 6 dagen eigenlijk net naar Boetenta reageerd. Waarom net? Nou, dat is net weer. Wij hebben interviews doen. Ljouwte Krant, Voetbal International is juster uit Kamer een stukje. Dus wij hebben absoluut wel reageerd. Maar net echt inhoudelijk op van, is het eigenlijk crisis? Viel het eigenlijk crisis? Nee, crisis is het net. Wij zijn wel heel erg alert en wij zijn teleurgesteld in hoe het rint. Ja. Maar het is geen crisis. Wat is net zo wel een crisis? Nou, Likos Arjen de Boer zei, het stadion stiet in de bron. Nou, het stadion stiet niet in de bron. Ik bedoel, Wanneer stiet het stadion wel in de bron? Ja, altijd een onbeheersbare situatie is. En wij weten meisjes al een donders goed wat er aan de hand is. En wat is er precies aan de hand bij Heerenveen? Nou ja, wij missen kwaliteit. Dat is een belangrijk element. Wij hebben een selectie die is van het grootste pad al 3 jaar ondergang. En die gaat vanuit een hichtepunt het winnen van de KNVB-beker no 2 teleurstellende jaren gewoon. En onze visie is dat daarop terugselecteerd worden moet. Dus daar moet mij bloed in. Maar waarom moet het Safir komen dat je no season van de nou ja, dat is heel simpel. Ik bedoel, je begint onder een seizoen met een selectie die te stiert. En dat kun je tussentijds net aanpassen. Dus daar moet je het beste van maken. En daar is iedereen hut mee aan het werk. Maar wij moeten constateren dat goed niet goed genoeg is. Nee. De trainer Jans wordt ik van zijn van hij krijgt de boel net goed bij elkaar. Kun je met daar maar eens wezen of zei je hem nee, hij doet dat prima? Nou, we kennen het zitten dat het prima gaat uiteindelijk. En daar is Jans. Als Jans dat debat is, dat is natuurlijk de vraag. Nou, daar weet hij misschien het antwoord op. Nee, daar ken ik geen antwoord op, Jan. Hoe zou je jou daar net een antwoord op, Jan? Nee, natuurlijk ken ik daar geen antwoord op, Jan. Wij constateren dat wij sportief uiteindelijk onder de maat voetballen. Ja. En dat denk ik, wat Robert zei, dat leidt om kwaliteit, dat leidt om homogeniteit. En misschien nog een aantal dingen. Nou, laten we door die homogeniteit hebben. Ja. Hoe komt het dat dat team net aan teams meedoen wordt? Nou, waarschijnlijk omdat een aantal spelers maar zichzelf bezig binnen. En hoe komt het dat die spelers maar hunzelf bezig zijn? Nou, dat is hoe we wel, net little bij ons. Nou ja, maar net elke niet alleen ik dat wij de wedstrijd daarvan ondervinden. Ja. En dat is natuurlijk net alleen van dit hier. Het etaleert zich uiteindelijk wel wat duidelijker. Maar dat hebben ik toch al onder jaren jongen. Ja, maar je hebt de oude jaren als jongen. Ja, maar ja, en hoe kan het dan dat het toch terugzetten is? Omdat we die contracten nu uiteindelijk afsluiten. We beginnen dus in feite, we moeten nou toch selecteren. Maar goed, dan praten we over de toekomst. En ik denk dat we het beter op jeugdje kennen. Maar we hebben achterna uiteindelijk kunnen we de conclusie loeken dat we in feite net een goede selectiebeleid voeren. De Aruna, hoeveel hier? Nou ja, 2, 3 hier, 4 hier. Dus eigenlijk is de schuld van je voorgangers? Ja, maar ik ben je voorganger. Ik ben je voorganger, dus je kan mij jongens zijn. Ja, maar goed, daar heb ik een directie zitten. Ja. Toch? Ja, maar het gaat je net om de schuldvraag. Dat denk ik net om de schuldvraag, maar je wil natuurlijk wel weten wat de oorzaak van alle problemen leidt. Nou ja. Want pas als je de oorzaak weet, kun je het toch oplossen? Nou, je hoeft net alleen nog naar de oorzaak te zien.
Je kan action. Nou, hoe kun je het symptoom weer verbeteren? Ja, en dat is je, we moeten trots selecteren. Ja. Hoe concreet ben je daar nou op dit moment mee bezig? Heel erg concreet. Wij gaan op namen en rugnummer weten wij precies hoe wij de selectie volgend hier vorm gaan willen. Hoe wil je hem het vorm aan? Ja, als ik dat zezen zou, dan hebben we een probleem op de transfermarkt. Want dan weten ze dagelijks wat er betellen worden maat of net betellen worden maat. Hoeveel mensen moeten er voort? Nou, hoeveel spelers matten voort? Laat ik heel duidelijk wezen. Maar hoeveel mensen zouden je hem graag hebben willen dat ze voortgaan? Nou ja, wij hadden zien Kolpic en Juric zijn dat ze voortmaaien. Dat is echt in Haklund gebeurd. Wij weten dat Roy Berends en Grindheim voort willen. Zelf voort willen? Ja. En nou ja, dan ga je het al gauw oer 6 zo'n mensen. En dat is ik zou volle als je hem ervoor hebben willen? Of, Ja. of hoe de Berends om je hem net voort? Nee, liever net. Leven net. Roy is een fantastische voetballer en die zouden we nog graag een paar uur bij horen willen. Ja, laten we nog even weer omgaan. Oké, we hebben wat tros selecteerd worden. Is het enige probleem bij Sportclub Heerenveen de sportieve prestatie van de meer? Ja. Ja? Ja. Ik wil hier te stellen nu dan dat wij organisatorisch en qua structuur, technisch, de beter opstingen nu dan ooit. Op wat voor manier dan? Dat we een betere organisatie hebben. Uiteindelijk, Wat is er verbeteren onder de organisatie? nou, dat iedereen zijn plak weet, dat verantwoordelijkheden nu uiteindelijk duidelijk binnen, dat de communicatie voortreffelijk verwint. Ja. En dat er een goede sfeer is, een goede cultuur. Ik zal net zeggen dat het in het verleden net zo was hier, maar dat we hier en daar toch wat los aan. Ja, er is een goede sfeer en er is een goede cultuur. Hoe wil je die cultuur omschrijven? Nou, een goede werksfeer. Goede werksfeer. En je shirt uiteindelijk hier achter mij, uiteindelijk welke mensen je belangstelling tonen uiteindelijk om hun steun te gaan, denk ik, onder de directie. Ja, mag ik daar een beetje cynisch over wezen? Ja, je mag alles. Ja? Ja, tuurlijk. Want natuurlijk wil je hem samenhorigheid uitstralen. Dus je kom je met de hele staf. Ja, het verraste mij, mag ik zeggen. Ja? Ja. Want dan heeft Veenstra dat mooi geheim houden voor jou. Nou, dat zou ik kennen. Er wordt even al gecommuniceerd. Ja, zeker. Ja, hij had het volle geheim van mij. Ja, maar oké. goed, maar altijd een PR-versie. Maar over communicatie en uitstraling enzovoort. Blijkbaar straalt dat het net al naar Boetenta. Nee, maar ja, dat had ik alles te maken met het voetballen. Zo simpel is het. Dus alles wat er nou negatief naar boeten komt, leidt alleen nog maar op het veld, even zo. Nou, dat is wel een belangrijke graadmeter. Het is een belangrijke graadmeter. Nee, maar als het voetballing goed is, als wij nou trainen staan, dan wie daar helemaal geen aandacht voor. Dus zo relatief is het. Ja, zo relatief is het. Oké. Dan wil ik toch even naar het beeld. Verleden week hier bij Rick Opslagcafé hier weer ik mensen zitten die van Sportclub Heerenveen houden. Onder de de voorzitter van Nieuw-Noord en Ronnie Pander, oud-voetballer. Heel vast, ik nog wel voetballen, jongen, of niet? Ja. Dus, hij is nog keel, hè? Hij is hartstikke keel. Oh, je hebt verleden week jongen. Ja. Samen met Breuer. Ja. Dus wij hebben genoten. Oké. Ondertussen nog een sms'je naar Geert Arend. Oké. Oh, wat een fijne sfeer. Mooi, hè? Ja, oh, heerlijk. Nou ja, dat kun je direct wel eens even zien. Maar goed, verleden week waren er wel een aantal dingen zijn. Onder andere over Sportclub Heerenveen en het beeld naar Boetenta en de communicatie. Maar bijvoorbeeld die achterban, het allerbelangrijkste van een voetbalclub, supporters. Zien wij weer wat hij daarover zei? Nou, dat zit nog in het geheugen gegrift. Oh, dan hoeft het net met te jaren. Hij zei bijvoorbeeld, Michiel Santema, vroeger waren er maar eens praat. Nou sturen ze brieven van achter hun bureau. Nou worden er ook brieven schreeuwen, maar er wordt nou ook praat. Hoe kan het dan dat de supporter of de voorzitter van de grootste supportersclub bij Heerenveen, of in elk geval een heel belangrijke, dat net? Jet, die vertelt dat je, of liegt hij? Nee, ik krijg wat ik zei. Wij praten met de supporters en wij sturen ook wel eens een brief. Ja, absoluut. Wanneer praat je al met supporters? Nou ja, ik probeer je elke wedstrijd even naar Noordvak in, even naar Veen-vak op Zuid en dan praat ik met supporters. Als we het over Nieuw-Noord, die hebben wij regelmatig op bezoek.
En daar praten we over allerlei strategische dingen. Daar praten we over het oprichten van een supportersplatform, waar we op dit moment mee bezig zijn. Maar de brief die werd er nou op duidt, want ik had dat natuurlijk naar aanleiding van de uitsturing, had ik dat even onderzocht. Dat ging over het feit dat een aantal supporters rookt hien op de treinreis naar Vitesse. Oh, dan moet je je derde directeur om met waan. Nee, want die brieven die schreeuw ik net. Dat gebeurt voor veiligheid. Gebeurt niet. Dus het is net weer dat je hem haast net communiceren met de supporters. Nou ja, dat is een relatief begrip. Ik bedoel, ik neem dat wel serieus in die zin, want ik kan dan wel denken dat wij voldoende communiceren en persoonlijk contact hebben. Maar blijkbaar is dat dus aan de orenkant net het gevoel. Ja. Dus daar moeten we met elkaar over praten. Blijkbaar is het net het gevoel. Hetzelfde wat er zijn wordt en wat ik wel in die mails zit, is we hier Riemer van der Velde. Heel vervelend om de ter weer te hebben, maar dat wie een boegbeeld. Riemer van der Velde, wie Sportclub Heerenveen. Wanneer is Robert Veenstra Sportclub Heerenveen? Of wil hij dat wel? Nou, dat is een vraag van supporters, hè? Maar goed, dat is het Cianierlin al gebeurd. Ik bedoel, toen ik actief supporter werd. Nee, maar je bent nou de directeur van Sportclub Heerenveen. Ja, nou ja, ik ben nou ook het boegbeeld. Maar wat wil je uitstralen? Saamhorigheid, ambitie, dat soort dingen. Ja. En clubliefde? Absoluut. Ja. Hoe doe je dat? Hoe denk je daar naar? Nou, daar hoef je net naar te denken. Dat ben je, dat ga je. Of je had net. Of je had net. Ja, nee, dat kan. Maar dat kun je voor mij net beoordelen. Nee, ik beoordeel niks. Jo zei je hebt het, of je hebt het net. Ja, precies. Nee. En ik haal het. Je had het gevoel dat je dat echt hebt. Van ik ben Sportclub Heerenveen. Ja. En dat straal ik echt uit. Ja, als ik met mensen praat of met mensen bezig ben, dan straal ik dat absoluut uit. Dat neem ik mij in mijn besluiten, in de manier waarop ik werk, absoluut. Maar er is wel een punt, als je naar de problematiek van Heerenveen, dan is het op dit stuit wel zo dat wij wel behoorlijk intern georiënteerd binnen. Wij gaan natuurlijk een financiële situatie op te lossen. En, die er net om ligt. Die er net om ligt. En werden we wel behoorlijke vorderingen in maken. Dus wij kunnen natuurlijk als directie onze aandacht maar op één manier Jan. En dan mag aan de andere kant ik net vergeten, Riemer van der Velde, die is het boegbeeld van Heerenveen West voor haast 24 jaar. Ik ben correct in dienst, dus dat mag bij mij echt nog ontwikkelen worden, voordat de meesten weten waar Robert Veenstra is. Dus dat mag ik even zien tiert hebben. Dat mag groeien. Als we het dan toch over de corifeeën van de club hebben. Foppe de Haan gaat met pensioen bij Ajax Cape Town. Hij komt weer op naar het Heitelaan. Ja. Hij moet even maar bellen, want enig technisch advies kun je hem toch wel broeken. Ja, die vraag die moet je onder. Ja, je communiceren toch heel goed, man, hoor. Oh, maar dus dat weet ik heel ja, maar ik ben de directeur. Hij had dat zicht op mij. Hij stiet op haar staan. Ja. Nee, maar natuurlijk gaan wij maar Foppe bellen. En wat zei Foppe? Ja, Foppe, ik kom eraan. Ja, hij komt eraan. Hij had geen tijd, want hij maakt mij de lietsbandbadje. Maar hij had een grut had van Heerenveen. En nou ja, wij zullen zien dat we daar met elkaar gebruik van maken kunnen. Je hem geen importeren met Foppe de Haan? Ja, wij zijn importeren met Foppe de Haan. Wij zullen zien wat daarvan komt. Wat zou die willen? Of wat zou niet hem willen met Foppe de Haan? Ja, dat weet ik nog net. Hij heeft vast toen uit toch Veenstra. Ik denk er elke dag aan. Maar daar zijn twee partijen voor nodig. En daar mag het maar met elkaar gaan. Maar je hebt er al over? Ja, wij gaan maar. En wat zei Foppe? Dat er graag iets van Heerenveen betekenen wil. Ja, maar zou dat betekenen dat er weer in de club echt een functie krijgt, wil of net betellen? Zoveel hield hij er net, dus ja, misschien kan ik vrijwillig doen. Ja, waar weet. Ja. Nee, maar het is heel simpel. En ik begreep dat het nou taspitst op Foppe de Haan. Maar Heerenveen had een protomeeske mij een pompenblerde het als het. En wij binnen natuurlijk bij gebaat dat al die meesken u steunen, u helpen en u adviseren. Ja. En of dat nou Riemer van der Velde is, of het is Foppe de Haan, of het is... Bemoeit Riemer hem ik nooit? Heb je nog peteren? Want in het begin ging je nog wel vaak peteren. Maar ja, ik ga vreed nog met hem zitten. Nou, wat zei er? Och, Robert, jong. Wat haast een zwiere baan. Wat haast een zwiere baan. Ja. Vindt Robert dat zelf eigenlijk, ik? Ja, het is wel een zwiere baan, maar het is wel een hele leuke baan. Het is heel wat oors als een Hegeskwallen, hè? Ja, absoluut. Een voetbalclub. Wat is het grootste verschil eigenlijk?
Ja, het grootste verschil is de opportuniteit. Het is de waan van de dag. Leiden litten tro successen of euforie. En dat beïnvloedt uw agenda. Ja. Volle kwattere termijn. En je wezen-ik? Beïnvloedt het je wezen-ik? Nee, want... Maak je heel oors denken bijvoorbeeld nou? Nee, want dat is het leuke. Want mijn leven is Heerenveen. Dus die is er mee op. En Dat ben wel hele grote woorden. Nee, maar dat is zo. Ik bedoel, de sportredacteur vreeg me krijgt van hoeveel uren ben je nog met Heerenveen bezig? Nou, toen zei ik misschien wel 80, 90 uren in een week. En dat is het haast deze 24 zondagen. Nee, maar we sliepen echt nog. Ja, oké. Dus en dan heb je nachtmerries ook eerder aan het roden. Nee, hè? Dat net. Dat valt wel wat aan. Ja. Nee. Maar dat vind ik een beetje flauw. Want nogmaals, Geert... Het vind ik grapje, Veenstra. Ik ben vies te serieus, Simone. Ja, vies te serieus. Het nee, maar nogmaals, ik wil natuurlijk net dat het beeldje ontsteert dat wij nachtmerries van Geert Aarde hebben. Nee, we houden erop hoe Geert Aarde roden. Ja. Je wist wat ik zei van de uitsturing. Takomir speelt er weer in het Abelense stadion, of net? Hij meldt zich op 23 juni weer keurig in het Abelense stadion en dan zien we zien hoe het er vast zit. En hoe steer je dan? Maar verloren zoon komt er bij binnen. Ja? Maar wist ik dat Bijbels ongelegd? Nee, ja, totaal net. Nee, totaal net. Goed, de toekomst. Ja. Op korte termijn, wat doen we? Nou, wij zijn druk bezig met de selectie. Wij hebben met een aantal spelers praat over hun toekomst. Nou, van 6 spelers leidt die toekomst waarschijnlijk net bij Heerenveen. Nee. En dat betekent dat wij nieuwe spelers hebben. Nou, er zullen een Alnam? Nou, wij gaan correct die bekendmaken. Hè. Dat is Sven Koenst. Dat is de eerste. En wij zijn met een aantal spelers bezig. En wij zijn met talenten uit de academie bezig. Dus er zal volgend jaar, als het us alle jaar is, dan zullen er een behoorlijk vernijde selectie staan. wij binnen benijd. We moeten het seizoen nog maar even uitjongen. Ja, nee? Dat is het belangrijkste. Ja, dat is het allerbelangrijkste. Tig dank voor de komst hierheen allebei. Graag. En na je week dan zit mijn collega Arjen de Boer hier. En dan het hij de volleybalsters van Snits de gast. En ook Alex is de Nijse Joet nog een heel noffelijk jong te wensen. Dank, heer.